geef ruim 3 jaar les aan kleinkinderen en een vriendinnetje. En die hadden een heel klein poppetje gemaakt voor Moederdag. En toen wilden ze iets groots maken. En toen hebben we met elkaar, met z'n 5, met die 4 kinderen, het grootste tafelkleed van de hele wereld gemaakt. En dat wordt vandaag uitgestald. Hoe kwam u op dit idee? Doordat hun zeiden, we willen iets groots. Nou ja, dit was iets groots. Ja, toen hebben we plannen gemaakt voor tafellakens in te zamelen. En toen hebben we die aan elkaar genaaid. Hebben ze een klein briefje gemaakt met een oproep om stoffen. En zo is het begonnen. Het record van Purmerend was 1736 meter. En wij hebben in ieder geval 2 kilometer. En als we dan een heel stuk genaaid hadden, dan meten we het uit. En dan zetten ze iedere meter hoeveel we waren, hoe ver we waren. En dat is maar goed ook, want we hadden zulke bulten klaar. En dan heb je geen idee van hoe ver je bent. Ja, ik hoop het. Hij gaat springen. We hadden zaterdag erbij dat alle stof op was. En zondag, maandag, dinsdag, woensdag kwam er weer zoveel. Soms hing er wat aan de deur. Soms werd er weer wat binnengegooid en een ander belt weer aan. En die zegt, van mij moet er ook een stukje bij. touwtjesknopen zijn nog niet zo ver. Wat is er nog hoor? Nou, de touwtjesknopen zijn nog niet zo ver. Die moeten nog even komen. Die zijn iets verder terug. Dit de eerste? Ik geloof het wel, maar ik weet niet zeker. Moeten we nog even kijken in de kar. Nou, we zijn nu bezig met de tafels de lakens uitrollen en dan moeten wij ze aan elkaar stikken. Er is ook een rol op, dus daarom moeten we het nu aan elkaar naaien. Want anders? Anders telt het niet mee. Hoeveel lakens heb je aan elkaar gezet? Weet ik niet. Iets van 100 of zo. 4, 3, 2, 1, daar gaan we. Niet hard, hè, jongen. Voor het officieel langste tafelkleed van de wereld en we hopen daarmee in het Guinness Book of Records te komen. Ja, het is heel belangrijk dat dit heel secuur gebeurt. Want ze zijn heel streng bij het Guinness Book of Records. En daarom moet het ook door 2 hoogwaardigheidsbekleders gedaan worden die allebei een onafhankelijke getuigenis afleggen. En dat gaat dan naar Engeland toe, naar de mensen van Guinness Book of World Records. En dan zullen zij controleren of we alles volgens de regels gedaan hebben. En als dat zo is, dan staat er langste tafelkleed van de wereld, gemaakt door 4 meiden van Vlieland samen met hun oma, gemeten door de burgemeester en de huisarts. Ja, maar het zit nog niet aan elkaar. Ze moeten nog aan elkaar zitten, zeker. Het moet wel officieel gebeuren. We zitten nu op 2036 meter. We zijn dus al ruimschoots over het wereldrecord heen. Al met 600 meter. We zijn ook al over het officieuze record van Purmerend heen. Van 1700 meter. 2036 meter, meiden. Fantastisch. Wel leuk dat het is gelukt. Blij? Ja, heel erg. Heel erg blij. Goeie. Nou, goeie. Wat ben je al aan? Ik zou even naar de winkel. Een bladskipje. Dus, Wat ga je dan al kopen? nou, eten voor jou, hè? En wat wordt het? Nou, dat mag ik nog even bedenken. Dat doe ik altijd als ik in een winkel ben. En dat je hier nog zo herinnert, wat denk je dan al? Nou, ik dacht al, krijgt hey, dat is die auto van heer. We zullen die heen gaan. Ja, inderdaad. Nou, dat antwoord heb je dan wel vast. Ja, zeker. Ja, dus, ja. En je hebt wel wat heb je op je tosk? Oh, een diamantje. Ja. Ach heer, als hij dat opvalt, het werd vergeten gewoon. Als het erop zit er al jaren zit het erop. Waarom? Hoe bedoel je? Waarom? dat- Omdat ik het mooi vind. Als het laak is, dan blinkt het een beetje. Ja, toch? Ja. Ja, Zo ting! ja, inderdaad.